kerncentrale heeft het afgelopen jaar een flinke winst behaald. En dat is natuurlijk mooi nieuws, maar er speelt ondertussen nog genoeg. Een van de heetste hangijzers is de bouw van 2 of misschien wel meer nieuwe kerncentrales hier in de buurt. En verder in het Zeeuwse nieuws. Flink minder bruinvissen dan verwacht. En we zwaaien Han Polman uit. Goedenavond. Of die nieuwe kerncentrales nou in Terneuzen komen of toch gewoon in Borselen. De directeur van de huidige kerncentrale wil hoe dan ook een flinke vinger in de pap bij de bouw ervan. Zijn organisatie EPZ weet immers wat daar allemaal bij komt kijken. De directeur doet zijn uitspraak bij de presentatie vandaag van de jaarcijfers. Tevreden, dat is EPZ, de exploitant van de kerncentrale, over vorig jaar. Uit het vandaag gepubliceerde jaarverslag blijkt dat de kerncentrale 6,6 miljoen euro winst heeft gemaakt. Nou ja, als je goede beschikbaarheid hebt in combinatie met goede veiligheidspresentaties, dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Ja, en we komen ook nog uit de kosten, zijn wij tevreden. EPZ kijkt ook vooral naar de toekomst, want er komen een paar belangrijke onderwerpen aan. Het langer openhouden van de kerncentrale bijvoorbeeld. De provincie Zeeland, de belangrijkste aandeelhouder van de kerncentrale, zei een tijdje geleden dat het langer open blijven alleen kan als het ministerie de aandelen overneemt. Dit soort bedrijven, commerciële bedrijven, vinden ze niet echt passen bij bij hunzelf. Vandaar dat zij met de overheid in gesprek zijn om de mogelijkheid om hun aandelen in ons over te dragen aan de Rijksoverheid. Nou, die gesprekken lopen en wij volgen dat natuurlijk met belangstelling. Een van de heetste hangijzers is de bouw van 2 of misschien wel meer nieuwe kerncentrales hier in de buurt. Er wordt al jaren over gesproken en volgend jaar valt waarschijnlijk de beslissing. Maar wat Carlo Wolters betreft had dat besluit al veel eerder genomen moeten worden. Nou ja, in alle eerlijkheid denk ik dat dat besluit 10 jaar geleden genomen had moeten worden. De klimaatverandering is niet gisteren ontstaan, dat weten we al lang. En we weten dat een belangrijke methodiek daarin is het verder elektrificeren van bedrijven en van huishoudens. Daar is stroom voor nodig. Ja, dat konden we al een tijdje zien aankomen. Dit weekend wist Omroep Zeeland te melden dat ook Terneuzen wordt onderzocht als mogelijke locatie voor nieuwe kerncentrales. Zoals bijvoorbeeld het Sloegebied. De vraag is of Zeeland klaar is voor zo'n megaproject. EPZ staat nu nog vooral aan de zijlijn. Ik verwacht dat daar heel veel buitenlandse contractors bij betrokken worden overigens. Maar de rol van de toekomstige operator is natuurlijk om die bedrijfsvoeringsfase te gaan voorbereiden. Dat betekent heel veel mensen opleiden, goed meekijken in de bouw, dat die exploitant weet wat hij straks krijgt. Dus wij kijken daar wel naar uit. Om een idee te geven, een kerncentrale produceert kernafval. In 2023 was dat zo'n 4 kubieke meter. Dat is vergelijkbaar met ongeveer 23 badkuipen en net zoveel als in andere jaren. Dat wordt meer als er nieuwe kerncentrales komen. De overheid wil dat die er in 2035 staan. Maar is dat ook realistisch? Dat is echt afhankelijk van hoe je het aanpakt. Ik heb al eerder gezegd, kies een bewezen technologie, verander daar zo weinig mogelijk aan en ga vol gemeenschappelijk voor dat doel. Dan denk ik dat het realistisch is. Als je in de weg daar naartoe voor allerlei wijzigingen gaat toepassen, dan wordt het lastig. Of EPZ inderdaad een grote rol gaat spelen, horen we waarschijnlijk volgend jaar. De omgevingsdienst RUT krijgt extra geld van de Zeeuwse gemeente. Daar hadden ze om gevraagd omdat ze nu niet alle milieucontroles kunnen uitvoeren die noodzakelijk zijn. Ze willen daarom 40 man extra personeel aannemen, maar of dat gaat lukken is nog onduidelijk. De gemeenten trekken namelijk minder geld uit dan waar de RUT om had gevraagd. Ze vinden dat er ook geld uit Den Haag moet komen. De stichting Tweede Wereldoorlog Zeeuwse Delta stopt ermee. Het lukt niet om de verschillende herdenkingsorganisaties goed met elkaar te laten samenwerken. Vooral de provincie Zeeland zou zich afzijdig houden, zegt de voorzitter Hans de Kunder. De stichting werd opgericht om het Zeeuwse oorlogsverleden bekender te maken, met onder meer projecten bedoeld voor toeristen. En dan goed nieuws uit een sector die vooral bekend staat vanwege de personeelstekorten. Er zijn dit jaar behoorlijk wat extra mensen aan de slag gegaan als ambulancemedewerker. Zoveel zelfs dat ook in de meestal wat lastige zomerperiode de roosters nu makkelijker gevuld konden worden. Er is deze zomer minder ambulancepersoneel van buiten de provincie nodig dan andere zomers om het rooster rond te krijgen. Dit jaar gaat het om 55 zorgmedewerkers van buiten Zeeland. Vorig jaar was dat nog het dubbele.
Vorig jaar zaten we rond de 100. Dus we zitten op iets meer dan de helft van vorig jaar. Ja. En hoe komt dat? Deels eigenlijk door meer mensen, meer eigen mensen die we geworven hebben en opgeleid hebben, waardoor we minder externe nodig hebben, waardoor onze eigen roosters gevuld raken. En deels omdat er ook iets minder mensen vakantie hebben genomen nu tijdens de schoolperiode of schoolvakantieperiode. Ambulancemedewerkers van buiten de provincie mogen gratis een week in een vakantiehuisje verblijven, zodat het Zeeuws personeel op vakantie kan. Ze moeten 4 diensten draaien en het gezin mag ook mee. Dit jaar zijn er dus minder mensen ingevlogen, mede door werving. Zowel de traditionele manier op de website van Witte Kruis, maar we hebben ook de social media erbij gebruikt. En sinds vorig jaar hebben we heel leuke, moderne wervingsfilmpjes gemaakt door onze eigen mensen. En die hebben we toch gemerkt, die slaan wel aan eigenlijk. Nog steeds is nieuw personeel welkom. Het liefst wel met een aantal jaren ervaring in de zorg. Wielrenner Tim van Dijken uit Kolijnsplaat heeft een botje in zijn pols gebroken. Hij kwam dit weekend hard ten val tijdens een wedstrijd. Een andere renner reed vervolgens over zijn hand. De verwachting is niet dat Van Dijken nog hersteld is voor het einde van het seizoen. Stichting Rugvin maakt zich zorgen over het aantal bruinvissen in de Oosterschelde. Afgelopen weekend bij de Nationale Walvis-teldag werden 26 bruinvissen in de Oosterschelde gezien. En 5 jaar geleden waren dat er met 55 nog meer dan een dubbele. Dit jaar zijn er ook al opvallend veel dode bruinvissen gevonden. Waardoor die zijn overleden is nog onduidelijk. Met nog een paar dagen te gaan zit het erop voor Han Polman na ruim 11 jaar als commissaris van de Koning in Zeeland. Hij vertrekt naar de Raad van State in Den Haag, waar hij aan de slag gaat als juridisch adviseur. En wij gingen met hem varen. Terugblikken op de afgelopen jaren wil Han Polman doen op het fietsvoetveer. Heen en weer tussen Vlissingen en Breskes. Het is een prachtige plek waar Zeeland met elkaar in verbinding is. Het getij, de stroming, wat we wel eens zeggen, land in zee. Dit is Zeeland ten voeten uit. Je zou zeggen een opvallende plek, dat fietsvoetveer. Niet alleen een financieel hoofdpijndossier voor de provincie, maar het vaart ook langs de plek waar de gemiste marinierskazerne zou komen. Toch niet echt een hoogtepunt. De gematigde Polman toonde zich in die dagen een Zeeuwse leeuw. Het is onbehoorlijk bestuur. Zo ga je niet om met mensen en zo ga je niet om met overheden. Ja, kijk, je moet altijd je emoties, zeker als je een openbaar ambt bekleedt zoals ik, en geldt ook voor anderen, moet je wel een beetje onder controle houden. Maar soms is het echt nodig om iets wat je soms achter de schermen even heel duidelijk en ook met emotie brengt, om dat ook in het openbaar te doen. Het gaat uiteindelijk om het effect. En het effect is hier denk ik geweest dat heel Den Haag zei, dit had niet zo moeten gebeuren. Wij moeten met de Zeeuwen om tafel om de relatie te verbeteren. Nou, dat was het beoogde doel en dat is denk ik gelukt. Aangekomen in Breskes noemt Polman de herdenking van 75 jaar bevrijding en zeker van de vergeten slag om de Schelde een van de hoogtepunten als commissaris. We hebben nooit met elkaar de erkenning gehad. Dus ik vind het wel voor Zeeland heel erg goed geweest dat die slag om de Schelde, heel Nederland weet nu wat dat is. Van een representatieve rol nu naar een relatief anonieme rol straks achter de schermen bij de Raad van State. De Raad van State, dat is toch ontzettend saai? Ik ga dit niet missen. U lacht, hè? Ja, want ik blijf in Zeeland wonen. En wij zijn hier echt, zo inmiddels voelen we ons hier zo thuis. Uw oudste zoon die heeft hier ook een huis gekocht, dus de familie nog verder verankerd, hè? Hier in Zeeland. Ja, je weet hoe dat gaat, hè. Mensen ontmoeten elkaar, vriendin enzovoorts, vrienden. Dus ja, zo is het leven en dat is heel erg mooi. De mens Han Polman die Zeeuwen de afgelopen jaren niet altijd zagen. Een bestuurlijke kracht achter de schermen, maar ook een carnavalsvierder die van lekker eten houdt en iedere dag thuis achter de piano kruipt om zich af te reageren. Welk mens moet dat niet, hè? Hoestenstukken op de piano? Nou, het kan soms ook een hele mooie ballad zijn of rustig muziek. Het gaat erom, elk mens heeft dat. Je draagt allemaal in je werk een verantwoordelijkheid. En je moet altijd authentiek zijn aan jezelf. Maar je hebt het ook nodig dat je je soms ook even emotioneel kunt laten gaan. En muziek is dan een geweldige uitlaatklep voor mij. Bijna weer terug in Vlissingen, einde van de rit, meneer Polman. Ja, dat klinkt heel erg einde van de rit. Ik hoop dat waar je ook aankomt, en dat geldt voor mij ook persoonlijk, dat er altijd weer nieuwe ruimte gaat ontstaan. Het is goed om ergens aan te komen en soms moet je ook weer vertrekken en dat is aanstaande.
Nou, het was al met al best nog een aardige dag vandaag, maar we lijken wel op weg naar de herfst. De temperaturen lagen vanmiddag tussen de 18 en de 20 graden. De komende dagen een afwisseling van droog weer, maar ook regen. En zeker in de tweede helft volop kans op onweersbuien. En het wordt dan nog maar 14 of 15 graden. Op onze site en in onze app natuurlijk ook lees je meer over het beslaghuis in Breda. Daar liggen alle door de politie in beslag genomen goederen uit West-Brabant en ook uit Zeeland. Normaal gesproken blijven de deuren van dat beslaghuis dicht, maar wij mochten nu voor 1 keertje binnenkijken. Online lees je meer over Rolexen, brommers, wapens die daar allemaal liggen en ook wat er met al die spullen gebeurt. Dat dus allemaal online, net als al het andere laatste nieuws. En voor nu wens ik u nog een heel fijne avond.